Goedemiddag. Hoi. Goedemiddag. Goedemiddag. Ja, ik had al een paar keer geroepen, maar de Guursmich natuurlijk niet. Nee. Hi, Hoi. Bas van der Zwaan. Hoi. L1, programma onderweg. En ja, die kleuren die stonden ons wel aan van de wagen. Ja. Geel en blauw. Dat zijn de L1 kleuren, hè? Ja, hoogte van de Minions, ja. Ken je misschien een klein stukje zachter? Natuurlijk. Ja, dat was niet te missen. De Minions. Met natuurlijk een van de leukste kreten van een Minion. Banana! Ja. Wat heeft ik met Minions? Nou, het zou zo zeggen, de vriendin van mij heeft mij op het idee gebracht om een speciaal thema. En ja, kwam ik hierbij uit. Fantastisch. Maar heeft ze dan ook alle films gezien en zo? Alle films heb ik gezien, ja. En toen heb Meerdere ik ook keren? Nee, niet meerdere Nee? keren, maar toen heb ik wel de idee gebracht om gewoon gaat anders te hebben als iemand anders. Gewoon gaat vallen apart. Dat is absoluut waar en het gaat zelfs binnen in de auto gaat het gewoon door. Ja. Dat is gewoon met een spuitbusje gedaan. Schoon met een spuitbusje gedaan, ja. Oh, best wel een vriend, ja. Ah, te gek. Ik gok dat die vriendin dat die Pien had. Ja, nou dat is niet die vriendin die mij op het idee heeft gebracht, maar Paris heeft mij op het idee gebracht. Dat is de beste vriendin van mij. Dit has een vriendin die Paris had. Nee, de beste vriendin van mij is Paris. En mijn vriendin heeft Pien. Die vriendin had Pien. Ja. Was een relatie mee geweest. Daar hoe ik een relatie met heb, ja. Oké. Maar er has dus een vriendin die Paris had. Ja. Zoals Paris Hilton. Ja, zoiets ja. Dus dat schreef ze ook P-A-R-I-S. Precies zo ja. Is dat ook zo'n glamour type? Ja, nee. Nee? Nee. Dus Hey, en want ja, Pien heeft haar eigen plekje, zie ik. ja. Dicht reis altijd en Pien zit er dan even. En waar rijd je dan naartoe als je samen op pad ziet? Nou, als we samen op pad zitten, is het even een keer naar de stad her. Of we gaan een automeeting af. Ja, voor de auto te showen, maar dat heb nog geen automeeting gezien. Dus ik ben er nog niet klaar met. Dus de eerste automeeting moet... Ja, maar het is er nog eigenlijk zin. Heeft ze hem ook een naam gegeven, de auto? Of, Nee. Nee. Nee, het is gewoon nog steeds Starlet en ja, nog niet echt over een naam moet. En het starlightje hoeft niet per se de steen uit de straat te trekken qua motorvermogen. Dat is voor dich niet belangrijk? Dat is echt niet het belangrijkste. Het belangrijkste is gewoon de boetekantje en ja, de binnenkantje, een beetje wat zo is iedere dag tegenaan kijkt. En de motor dat loopt nog fatsoenlijk, er hoeft nog niets aan te gebeuren en ja, qua pk's hoeft het ook niet echt. Nee, de pk's zitten volgens mij vooral in de stereo-installatie. Ja. of niet? Een buurlijke stereo-installatie. Ja. Zou je misschien kunnen zeggen dat de stereo-installatie meer waard is dan de wagen? Ja, dat kan ik echt op mijn hart zeggen dat het echt veel meer waard is. Het is een kleine 3000 euro, dus... Ja, dan zou je kunnen zeggen van, wat is er hier nou? Ook zelfs hier is, verrek, daar zit helemaal geen daakbekleding in. Is dat bewust? Het is bewust, ja. Waarom is ze de hemel zoals ze dat nu... Nee, het is, hier is vroeger heel veel in gerookt geworden. Ah, En dat is die hele bekleding bovenop het dak, dat is helemaal geel uitgeslagen. En ja, ik ben sinds een maandje, anderhalve maandje gestopt. En ik wil een rookvrije wagen hebben. En dan heb ik gewoon gezegd van ja, ik flikker alles eruit. Dat vind ik heel slim. Want dat vond ik echt stinken en zo. En de bestuurstoel, het is ook nog een rokerstoel. En, ja. En als ze net gestopt is met roken, dan wil ze, denk ik, niet continu aan sigaretten herinnerd worden als ze in die auto zit. Ja, Ja, precies ja. Precies, dan wil ze liever aan andere dingen denken. En, Ja. Pien die rookt ook niet. Nee, En waarom ben je gestopt? vanwege haar. En vanwege mezelf en vanwege mijn gezondheid. En, ja, ik heb toch de strip erdoor getrokken van ik heb vanaf mijn 16 heb ik gerookt. En ja, dan denk ik dat de knoop doorgehakt. En die al best nou? Binnen 24. 24. Dat is dus ja, bijna 10 jaar gerookt. Wat is nou... was tegen een zware roker? Ja, Ja? eigenlijk een zware roken, ja. Dus dat vult ze ook in de portemonnee dan? Behoorlijk, ja.
Die grote per week gewoon ja, een paar pakjes per dag. En, Echt hoor? Echt, ja. Godsamme, dan prots over kapitalen, man. Ja. Hoe de portemonnee vliegt. Ja, dat is wel ja. Dus dat is al een voordeel. De merks direct dat ze meer geld overhels Voor de auto, ja. voor En de dat is- auto. En qua gezondheid, wat merken ze door van? Nou, conditie voor mij is weer omhoog gegaan. Eigenlijk weer veel meer. En sinds ik gestopt ben, ja, dan is het gewoon echt eten. En ja, die kies die kwijt wordt weer te bier krijgen. En de vulstig ook beter. Ik vind hem wel heel stuk beter, ja. Maar ik zeg ook vanwege Pien. Want Pien, die zoiets van, roerken, dat vind ik maar niks. Ja, ik merk gewoon van, ja, ze vinden het roken niet fijn als ik bij haar ben. En ik was een maand geleden bij mij. En toen heb ik mijn allerlaatste sigaretje gerookt, van een maand geleden. En toen heb ik ze gewoon weggegeven. En dat kwam erop van mij. En de rest van de pakjes die ik ga, heb ik allemaal verkocht. In één dag. En waarom was dat het moment dat ik zei van, nou zet ik er een streep onder? Dat is gewoon mijn, eigenlijk mijn ware is eigenlijk. Ja, en daar wil ik voor vechten en door het vuur gaan. En heb ik dat behoorlijk achter, ja, die hebben me behoorlijk geholpen, zou ik het zo zeggen. Godsamme, wat mooi man. Hoe lang heb je al samen iets? Bijna een maand. Pien en dich? Ja, Bijna een mond. bijna een maand, ja. Dus Aankomende zondag hebben we precies een maand. en dat gevoel moet dan wel heel sterk zien. Dat stik is van, ja, dat is voor mij te ware. Ja, dat was eigenlijk bij het begin, denk ik van ja, dat is het gewoon. En, ja, die had vroeger precies hetzelfde met je maken als ik. En ja, dan proberen we er samen uit te komen. Wat Ja, qua verleden. qua verleden? Ja. Voor mij is het nu gesloten boek en ja, ze had ook precies hetzelfde met je maken. En ja, daarom kan ik me echt behoorlijk inzetten. En een gesloten boek, dat betekent ook dat ze er lever niet over prots? Ja, Oké. dat ja. Dat is echt voor mij een gesloten boek en dat is over en uit, dat is gebeurd. En, De hoeft niks te vertellen wat ze niet wil. Wil ze ook niet vertellen in welke hoek we het dan moeten zoeken? qua agressie. Agressie. Ja, echt. Van andere mensen richting dich. Maar echt qua tegen andere mensen. Oké. Dus wie ik nu hier sta, dat was ik achter ja, een paar jaar geleden niet. En ze had die ervaringen ook gehad. Ze had ook in de wilde tijd gehad. Dat zou ik niet zozeer zeggen, maar wel ongeveer. Oké. Dus die je richting. kent elkaar ook. Prot je er met elkaar wel over? Over dingen die vroeger Ja, gebeurd dus zijn? tussen naast de lippen wel eens een keer. En, Ze begreep dich, Ja. moet ik het zo zeggen. En ik begreep ze haar. ja, En waar woont ze? een halen. In Halen. Nou, dat is niet het einde van de wereld. Nee, Wie best ze de vrouw van die leven tegengekomen dan? nou ik ging iedere vrijdagavond ging ik naar Rietelaar. En dan gaan we altijd met een paar jongens staan. Gewoon voor de gezelligheid. Met de Eh, auto's op de parkeerplaats? Ja, met auto's op de parkeerplaats en toen heb ik haar gezien. En toen heb ik begin iets van, ja, het is wel een leuk meisje, maar ik wil er nog niks mee te maken hebben. Maar toen kwam ik toe, ze begon ze toch een beetje gevullen schrijven, dat meisje. Dus de week erop ben ik er weer hergegaan en toen is ze een beetje aan de kou geraakt en zo is eigenlijk het belk aan het rollen geweest. Hij ze toen die eerste keer al een beetje in de smiezen dat ze ook wel interesse in dich had of niet? Nee, Niet. dat heb ik niet gevuld. Wie heeft ze dat dan de tweede keer aangepakt? Gewoon gekald en wie gaat het en wat is het en ja, wat doe je in het dagelijks leven en zo gaat het wel. En Was dat moeilijk om over den drempel hier te stappen? Om Ja. met haar een gesprek Ja. te beginnen? ja, dat is behoorlijk moeilijk geweest voor mij. En ja, ik heb toch gezegd van ja, hoe doe ik het? En, ja. En nu is ze bij mij, dus En wie reageerde ze in het begin? ja, heel spontaan. Ja? Maar nu werd ze nu meer zo spontaan omdat ze eigenlijk een vriendje had hoe ze tot aan het hebben met haar. En toen had ze gezegd van je stret er een streep door, je stopte met de jong en ja. Dus ze had echt voor dich gekozen ook? Ja, die had echt voor mij gekozen, ja. Hoe dik, want werkt ze? Ja, Wat doet ze? bakkerie. Oké. Dus staat ze in de winkel of in de bakkerie zelf? Ze staat achter in de bakkerie zelf een broodjes maken en gebakjes en vlaaien. En Oh, ze is echt bakker. ze is echt bakker, ja. Ze doet vlaaien maken en broodjes maken voor de jumbo's. Leuk. Ja. Liet me heel leuk. En wat doe je? Ik doe nog niks, maar ik ben pas aangenomen bij Morik. En echt. En wat is dat voor werk? Dus schoonmaak, reiniging
van containers en dergelijke. Dus daar is sinds kort een baan. Ja. Dus het veld eigenlijk allemaal die kant op nu. Ja. Relatie, baan, gestopt met roken. Het gaat echt allemaal de goede kant op met techno. Ja, zo moest je wel zeggen, ja. Is dit in elderlijk hoes? Dit is mijn ouderlijk hoes, ja. Oké, wie woont hier nog meer? Man, pap Oké, en mijn zus. Met de kleine. die zus met de kleine, Ja, die heeft een kindje. ja, die heeft een kindje joh, van bijna 2 jaar. Oh. Vindt ze dat leuk, kindjes? Ja, ik ben er persoonlijk niet een liefhebber van, maar ja, Zus je zichzelf ooit nog eens als vader? op dit moment niet. Nee. Op dit moment heb ik iets van, ja, ik zit het nu hier thuis en we hebben vaker ook van die kinderen van mijn broer hebben we hier wel eens vaker op bezoek. En ik van, nee, daar ben ik nog geen type voor, maar ja, de wonderen in de wereld nog niet doet. Zeg nooit nooit. Ja, Maar de heeft nou sinds een krabbe mond iets met Pien. Ik neem aan dat je over zo'n dingen nog niet met elkaar nee, gepraat hebt. nee, echt niet. Eerst maar eens elkaar leren kennen. En leuke dingen doen. Ja, wat dingen gaan. Ja. Ja. Chillen en remun bij de retail op de parkeerplaats. God je doet nou samen in tegenwoordig? Nee, Nee? nee. We hebben gezegd van, we komen er voorlopig niet omdat we ruzie hebben met die groep. Omdat hij denkt dat ik haar van hem afgepakt. Op die manier, haar vorige relatie kwam ook door. Ja, Ah, en nog steeds. nog steeds ja. Ah, oké. Maar we hebben gezegd van, we komen er voorlopig niet. En we laten ons even niet zien. En we denken eerst aan onszelf. En dan, ja, als we er allebei klaar voor zijn, dan misschien weer eens een keer kijken van... Zie je het werk? Dit is nou ook werk. Ja, Wie is dus de toekomst? Nog eens een keer ergens huisje samenwonen? ja. Ja? Plekje voor onszelf? Plekje voor mezelf, dat ben ik al een half jaar aan het doen. En ik heb nog niet echt het gevonden dat ik denk van, ja, daar wil ik er. Want ja, dat is niet mijn enigste auto. Dus ik heb er nog een, maar dat staat niet hier. Dat staat in Rotterdam. Wat is dat voor een project dan? Dat is een Toyota Supra. Oh, Dus dan... daar wil ik wel de pk's in stoppen en deze niet. Dus het is echt meer voor de fun. Voor het dagelijks rijden. En dit wordt niet blauw-geel? Nee. Nee, daar ga je geen een Minion mobiel van maken. Hè? Nee, Van een Supra zou ik niet doen. Dus maar daar reis je op dit moment niet mee? Nee, staat winterstalling en Maar hij rijdt wel? hij rijdt niet meer. Dus er moet nog wat aan Er gebeuren? moet nog heel veel aan gebeuren. Steek eerst maar eens die tijd en die energie in die relatie. Ja. En leuk om even met de gekletst te hebben en leuk om te huren dat het met de goede kant op gaat. Ja.